Vandaag weer een chique aflevering van Maak Me Chic. Zit je benieuwd wie ik vandaag heb? Kijk dan even met me met. In het programma Maak Me Chic steken we de gast van vandaag helemaal in het nu. We gaan de stad in en zoeken de perfecte outfit. Kleier, accessoires en schoen, helemaal chic. Maar we beginnen ook deze week met de haar en de make-up. Over naar mijn sneeuw. Daar staat Marijke Paradiek al klaar om de gast weer helemaal chic te maken. Dat kan ik natuurlijk niet alleen realiseren. Een gedeelte van mijn team gaat met mij samen dat voor elkaar maken. We gaan mooie kleuren, mooie coups, mooie make-ups. Dat alles gaan we hier doen. En daarna gaan de modellen met jullie mee naar de stad voor mooie kleding en schoenen. Nou, vandaag sta ik hier samen met Ria van Eck. Ria. Vandaag had ik helemaal chic laten maken als het goed is. Heb je er ook een beetje zin in? Spannend. Ja, Heel spannend. wat vind je vooral spannend aan? Ja, wat er gaat gebeuren. Ja, als het goed is, gaat je dadelijk eerst de haren in. En ben je al een beetje benieuwd van wat ze gaan doen? Of... Absoluut, maar ik laat me helemaal verrassen. Oh, dat is wel chic, hè? Dat is gewoon ik laat verrassen, helemaal over gij laten komen. En zowel wie de kleier, haar, schoon. Ik laat me gewoon alles over me komen. Ik vind het gewoon spannend. Ja. En wat is nu eigenlijk de motivatie van de geweest van, nou, dan ga ik me gaan opgeven, dat vind ik leuk. Nou, ik heb eigenlijk al heel lang hetzelfde in mijn haar. En ik ben altijd met dezelfde kapper, dus ik wil eigenlijk gewoon eens denken van, nou, doe eens wat anders. En het was zo een uitdaging. Ja, super. Nou, laat ik lekker verwennen vandaag. Laat ik lekker chic maken. En heel veel plezier vooral. Dankjewel. Het zal lukken. Goedemorgen Marijke. Goedemorgen. Ik heb vandaag weer iemand bij mij. Dat is Ria. Helemaal leuk. Ja, dat is Marijke. Hi Ria, Marijke. Hoi Jeanette, Maria. Nou, ik ben benieuwd wat je vandaag van Ria gaat maken. Nou, zullen we eens plaatsnemen in de stoel? Eens gaan kijken? Ja. Even kijken. Ria, ben je veel gewend? Heb je bepaalde wensen wat je wel of niet zou willen? Ik zie dat je een beetje slag in je haar hebt zitten. Ja. Is er iets wat je echt niet wil? Of? Nee. Nee. Ik laat me gewoon verrassen. Ik weet niet meer wat ik met mijn haren af en toe aan moet. Dus, Oké. Helemaal leuk. Ik Ja. heb wel een plan. Oké. Ik vind het heel leuk dat het krullend haar is, of tenminste een beetje slag in zit. Mhm. Ik denk dat als ik hem ga knippen en vooral ook mijn 3D-techniek gebruik, dat je meer volume van je haar, uit je haar kunt halen. Dat het minder dun lijkt, zeg maar. Bovenal ook dat het kortere lagen moeten zijn. Oké. Dus ik denk als die geplukt en geknipt wordt, kan het wat stoerder zijn, toch heel vrouwelijk. En ook voor jezelf heel makkelijk. Want ik begreep dat je ook veel op de fiets zit. Ja, het moet dus gemakkelijk ook voor mezelf zijn. Niet dat ik van de fiets afstap en ik denk van, mijn haar. Ja, gaat helemaal goed komen. Oké. Qua kleur denk ik dat het wat spannender mag zijn. Ik zou hem wat donkerder en een klein beetje warmte erin. Dus niet te rood, maar wel dat er wat warmte in zit. Is goed. En ja, wij kijken altijd naar, als er slag in het haar zit, willen we het haar eigenlijk een beetje gaan schilderen. Dus het painting hair, is een nieuwe kleurtechniek. Die gaan we gebruiken in die voorkant. Dus dit gedeelte, daar gaan we zorgen dat er het licht in valt. Zonder dat je ziet waar de kleuren beginnen. Oké. Dus ik denk prachtig voor jou. Lijkt me heel spannend. Ja? Ja. Jeanette, mijn kleurspecialist, gaat jouw kleur maken. En ik zie jou straks voor de kop. Maar dat klinkt wel allemaal heel spannend, hè? Heel spannend. Ja, ik laat me verrassen nogmaals. Maar ik denk dat dat wel heel gaaf gaat worden. Zo ik dat allemaal weer van Marijke. Nou, ik zie in de bus ook druk bezig met verven, maar wat voor techniek gebruikt je nu? Ik begin eerst met de uitgroei in te zetten en dadelijk in de log gaan we beginnen met painting hair. Painting hair is eigenlijk een techniek waar je zonopgelichte tinten door de haren heen laat vloeien eigenlijk, zeg maar. Dus dat we niet meer standaard met folies gaan werken, maar dat we echt naar de beweging van de haren kijken en eigenlijk het haar tekenen, zeg maar, als het ware. Dus dat we met lichte en donkere plukken
de haren in gaan tekenen. Alsjeblieft. Nou, ik zie dat het hier al een ander kleurje is, hè? Ja, het grijs is al weg, dat is al heel gaaf. Nou, ik moet zeggen, het is heel verrassend. Ik vind toch wel, die de kleur erop ging, was iets van, nu vind ik het toch wel leuk, ja. Ja, nu begint het model erin geknipt te worden. Ja. Dus het is nog heel even spannend en dan zien we het resultaat, hè? Nog even. Ik heb op de televisie heel wel eens stukken van haarhuid, die zoals de eier bij zo'n 40 erop moest gedaan voor dikker haar te krijgen. En ik vroeg me af of het überhaupt werkt. Dus dat is... Ja, eigenlijk een shampoo kan nooit dat doen om een volle haar of dikke haar te krijgen. Ik zeg altijd, een goede hoofdhuid, een goed verzorgde hoofdhuid, groeit ook een beter haar op. Als je een pot aarde hebt en daar zit geen voeding meer in, je plant daar een plantje in, dan komt er nooit een mooi plantje uit. Nou, en zo vertaal ik het eigenlijk altijd naar de hoofdhuid. Dus in ieder geval, de shampoo is wel echt belangrijk om die in ieder geval aan te passen aan een verouderde huid, hè, zoals je ook de crèmes doet. En daardoor zul je merken dat het haar gewoon meer kracht houdt. Dat is het enige verschil. Oké, ja. Maar de hoofdhuid zelf is dan ook een bepaalde crème die je zegt, maar die moet je erop smeren of even in laten trekken? Je kan het op verschillende manieren kan je dat doen. Je hebt capsules, je hebt ampulletjes. Iemand die niet van capsules houdt, die dat niet wil slikken. Beter is natuurlijk altijd van binnenuit, maar je kunt ook van buitenaf zorgen dat door een lotion aan te brengen, prikkel je eigenlijk het haarzakje naar boven toe, zodat het dichter bij de bloedbaan komt. En daardoor gaat het vanuit de natuurlijke werking, krijgt het gewoon weer meer voedingsstoffen. Oké. Dus dat is eigenlijk een beetje een betere volgorde. Oké. Ja. Goed, wat ik hier doe is 3D knippen. En het 3D knippen zorgt eigenlijk ervoor dat de kruinen die er van nature aanwezig zijn, dat ik die meer onder controle krijg. Dus ik knip meer textuur in de haren en op die manier krijg je ook meteen meer volume. Je ziet dat hij meteen dicht gaat zitten. Is dit nou een specialisatie waar jij ook onbekend staat, het 3D knippen? Ja, het is, ik zeg altijd, het is mijn kindje, want ik heb het ontwikkeld. En ik ben eigenlijk puur gaan kijken van hoe kan ik op een makkelijke manier zorgen dat het haar van nature mooi valt. De kapsels van nu moet eigenlijk niet meer zo zijn dat het heel erg gestyled is, maar juist dat het van nature echt goed valt. Ja. En juist of je nou dik haar hebt of dun haar, maakt eigenlijk niet uit, maar iedere mens heeft ook kruinen op het hoofd. En op die manier, doordat je textuur inknipt met het 3D knippen, krijg je eigenlijk dat je het haar kunt manipuleren en het meer in de richting kan duwen zoals je dat graag hebt. Ik gebruik daarvoor een kopschaar en ik ga in de lengterichting heel subtiel wat kortere haartjes aanbrengen, zo ook aan de hoofdhuid. En die haartjes die aan de hoofdhuid zitten, die hebben ook, doordat het hoofd rond is, gaan die elke keer verlopen ze een paar millimeter in lengte. Dus het onderste heeft weer steun op het bovenliggende haar. En zo volgt eigenlijk alles in de ronding van het hoofd op. En natuurlijk ook meer volume. Ja, en daardoor heb ik het ook 3D genoemd. Dit is een tangle teaser. En een tangle teaser, daar fun je mee. En daardoor zorg je ervoor dat al die korte haartjes dat die, omhoog geduwd worden en meer volume geven aan de rest van het haar. Nou, de kop is klaar. Ja, gaaf hè? Ja, ik moet zeggen, ik vind het heel mooi geworden. Ja, ik ook. Ik denk dat ik er nu al helemaal blij mee ben. Nou, kijk aan, dan gaan we eerst lekker de make-up in en dadelijk komen we nog lekker de stad in. Dus ga ik snel de make-up in. Doe niet. Zien we dadelijk. Oké, dank je. Nou Ria,
hartstikke bedankt voor je komst. Heel veel succes met je haar. Ja, En ik hoop dat je echt fantastische kleding en schoenen gaat uitzoeken. Nou, ook dat laat ik me verrassen. Dit is in ieder geval al heel perfect. Oké, super. Dankjewel. Dankjewel. Oké. Tot ziens, hè? Tot ziens. Dag, doei. Nou Ria, dat zit er in één keer anders uit, hè? Ja, dat vond ik ook. Toen ik in de spiegel keek. Wie hebben ze net ervaren? En... Als prettig. Als ik nu kijk, dan ben ik helemaal blij. Ja, dat is toch helemaal super. We gaan nu toch voor een leuke outfit. Nou, ik ben benieuwd. Nou Ria, we zijn aangekomen in Remun. En we gaan hier bij dat sectionist mode. Ik ga even kijken of ze een leuke kleren voor je hebben. Goed idee? Dat is helemaal goed. Nou, kom maar, gaan we naar binnen. Hallo. Zo, hoi hoi. Hoi. Ik heb vandaag weer eens metgenomen. Dit is Ria. Hoi. Kristal. Ria. Dus, en ik ben eigenlijk benieuwd, heb ze leuke kleertjes voor Ria? Ja, dan gaan we eens kijken, hè. Wat, Is goed. misschien een leuk jurkje. Heb je wel eens jurkjes aan? Sporadisch. Sporadisch. Ja, Sporadisch. dan moeten we dat zeker eens gaan doen, hè. Ja. Laat eens maar eens kijken. Zo gaat het hebben voor eventueel. Ja, dat is al heel aardig. En dan kunnen we eens gaan kijken. Hier heb ik ook een erg leuk jurkje hangen. Zwakke pittiger, hè? Dat is, ja, ik vind dit wel leuk, ja. Dan gaan we misschien voor deze. En dan gaan we daar eens het boven erop zoeken, hè. Ja, dat is misschien wel handig. Hé, wow. Het is fluffy. Dat is echt fluffy, ja. Dan gaan we dat gewoon eens proberen, Nou, laten we hè. eens aandoen, ja. Kijk eens. Dankjewel. Probeer het maar eens. Nou, hey, kijk eens aan. Ja, het ziet er chic uit. Chic, ja. Dit is echt het vermaakt niet chic, toch? Ja, zeker. Ziet er chic uit. Is het wat je zelf goed zou kiezen? Nee. Gelijk in het eerste oogopslag van, Nee, oh, nee, ik zou wel het jurkje eruit hebben gepakt. En ik dacht van, oh, dat is wel leuk. Maar ik denk dat dit jasje zo, ik denk dat ik zelf nooit uitgezocht hebben. nou, maar Ik vind het wel heel erg leuk, ja, absoluut. Ja. Zullen we eens even kijken? Kijk, ik kan ook eventueel dicht weer gedragen. Alleen zit het, ja, dat hebben we Oh, met dat klemje, ja. Ja. Maar het leukste is als het een beetje ophangt zo, maar de mode is goed. Ja. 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 Leuke panty eronder met een laars en dan ben je helemaal klaar. Ja. Ja. Nou, Kristal, hartelijk bedankt. En, nou, Bedankt voor het goede advies. Ja, niets te Ja. danken. Heel veel plezier ermee. Dat zal zeker lukken. En tot de volgende keer. Oké, zeer zeker. Oké, dag. Hoi. nou, Vera hebben dus nu de outfit bij. Maar het is nog niet helemaal af. Oh. Want als we kijken naar de feutjes, Ja, dat wordt nog gedaan. dan wordt nog gaan gebeuren. En dat gaan we nu doen. Gaat je met me met? Prima. Hey, Yvette. Ik heb vandaag er eens metgenomen. Dit is Ria. Hallo, Yvette. Ja. En ja, ze hebben een super mooie outfit aan. We hebben ze ook eigenlijk nog net een leuk chunke drongen wat het extra chic maakt. Ja. Oh? Nou, sowieso onder een jurkje is het wel elegant om gewoon een leuke punt te dragen. Dus ik weet niet of je zoiets leuk vindt. Maar Ik vind het heel erg leuk en heel erg chic, maar ik denk niet dat ik daar veel op vooruit kan. Ik ben niet zo gewend om met die hoge hakken te lopen. Dus een tent kleiner zou wel fijn zijn, denk ik. zullen we het wel gewoon proberen? Allemaal. Ja, Oké. dat gaan we proberen. Goed. Is ze er goed of? Een beetje wel. Ja? Een Ja. beetje. Dus je gaat dan nog in de twijfel. Of? Ja, ik vind deze heel erg mooi, maar ik denk als ik deze aandoe en ik moet ermee gewoon lopen, dat ik een probleem met mijn voeten krijg. Oké. Zo. Ja. Maar ik denk dat ik deze ere aan zal doen. En die hebben toch een hekje, want die wie zich het meer uit, die zitten het beter aan de voet. Dus ik denk dat ik voor deze gewoon. Nou, ze hebben goed hartstikke chic, hè? Ja, joh. En dan maakt de outfit helemaal af. Dat bedoel ik. Ja, dat is toch op de vuur. Ja, dan gaan we dadelijk gaan we kijken. Het jasje weer aantrekken. Ja. En dan gaan we uiteindelijk kijken wie er in het geel eruit zit, hè? Nou, Ria, vertel, we staan nu onderaan de trap. Wat gaat er nu door de geer? Ik vul me naar de prinses. Oh, kijk aan, en aan de prinses. Dat was echt helemaal te gek. Ja? Ja. Super. Dus je hebt Ik heb helemaal... echt genoten vanaf het begin. Ja. Ja, Dat is helemaal leuk. Maakt me chic, dat is gewoon. ja. En dan ben je ook helemaal chic, van top tot teen, hè? Absoluut. En je gaat het ook, wie je nu hebt, vaker dragen zo. Ik ga het inderdaad ook wel proberen, want ik vind eigenlijk jurkjes toch wel leuk. Toch wel, hè? Ja,
Dat klopt. Dus ik ga zeker terug. Ja, absoluut.